Na een onstuimig slot van de werkweek knapt het weer in het weekend geleidelijk op. We krijgen op zaterdag al te maken met zonnige perioden, maar er trekken ook nog enkele buien vanaf de Noordzee over ons land heen. In de ochtend verwacht ik de meeste buien in de kustprovincies en in de middag juist in het binnenland. En dan komt de zon aan de zee al wat vaker tevoorschijn. Het wordt wel wennen aan wat lagere temperaturen. Het wordt zaterdag maximaal 14 graden en er waait een frisse noordwestenwind. Die is vrij krachtig aan zee en dat maakt het voor het gevoel allemaal wat kouder. Zaterdagavond, dan nemen de buien geleidelijk af en eind van de avond wordt het dan droog. Er volgt een heldere nacht waarin het flink kan afkoelen. De minima die komen uit rond 5 graden en in het oosten van het land kan het nog net wat kouder worden met kans op vorst aan de grond. Zondag beginnen we de dag dan ook fris. Maar het wordt wel zonnig en daarmee gaat de temperatuur dan geleidelijk weer oplopen naar een graad of 15. Er is ook minder wind dan op zaterdag en daarmee voelt het al een stuk aangenamer aan. In de loop van de middag zien we wel de sluierbewolking toenemen vanuit het zuidwesten, maar daar kan de zon al met al nog goed doorheen schijnen. Het wordt dus een mooie zondag om er lekker op uit te trekken. Fijn weekend!